Zichtbaar. Ik voel me zichtbaar, niet op mijn gemak. Want al mijn oude vrienden zijn op het feestje gekomen. Eerbetoon. De dichter. De aanwezigen zijn onder te verdelen in heel jong. En nogal oud. Ik ben niet op mijn best als ik het feestvarken moet uithangen. Verder was ik altijd wel iemand die mensen aan het lachen kon maken, blijkbaar. Ook in het studentenhuis waar ik woonde. En toen zeiden mensen wel eens, je moet naar de toneelschool. En toen kwam ik in een wereld terecht die ik totaal niet begreep. En toen ik dat gedicht zag, dacht ik, dit is eigenlijk een liedje. En toen heb ik dus op mijn gitaar van dat gedicht een liedje gemaakt. En ik zal het nu even ten gehore brengen. Het gaat ongeveer zo. Die mensen niet. Ik vond ze vervelend. Ik had zin om te schreeuwen en weg te rennen. En daarna heb ik me weten aan te passen aan de geheel eigen structuur van de toneelschool. Tijd van de wonderbaarlijke wederopstanding. Je kunt geen verdriet hebben. Je kunt geen verdriet hebben. En het lukt me ook niet. Want het einde is nooit ver weg. Gesprekken in de pauze. Beginnende Alzheimer, overleden kennissen. Doodshoofd. Ik keer terug naar de verdwenen wereld van mijn jeugd. Heimwee. Ik groeide op voor galg en rat. En hiermee maak ik het weer een beetje goed. Tenno. Een multimediale presentatie moet het worden. Je hebt ook nodig voor schilderen en dichten.
Maar talent is bijna een abstractie. Het gaat erom hoe je dat talent verder ontwikkelt. Daarin is twee heel erg belangrijk. Je sociale vaardigheden. De derde factor is gewoon geluk. Mazzel. Dan kan het wel eens gebeuren dat je heel veel succes krijgt. En ik heb het natuurlijk gezien, want de wereld van het toneel hangt aan elkaar van jaloezie en van egoïsme en dus ook van teleurstelling. De teleurstelling hoort erbij. De teleurstelling is feitelijk de enige, het grote obstakel waar je mee moet kunnen leven. En als je daar doorheen komt, langzaam zeker, dan wordt het misschien nog wat.